Hi, Hoi. ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van beleggen.com over een drietal onderwerpen hebben. Dat zal zijn Zuid-Korea, dat zal zijn Bitcoin en Rare Earth. Dat zijn drie onderwerpen die nu actueel zijn. Zuid-Korea hopelijk niet meer actueel, maar het was wel schrikken van de week. Je denkt, dat is een stabiel land, economisch enorm sterk. En dan ineens eigenlijk een staatsgreep, want dat is het. De president die vond dat hij maar de staat van beleg moest gaan uitroepen. Waarom? Ja, hij zei zelf, Noord-Korea is het gevaar. Maar als je dan iets in die Zuid-Koreaanse politiek duikt, dan blijkt dat zijn vrouw onderwerp is van de nodige corruptieonderzoeken. En dat wat vriendjes om hem heen ook niet helemaal kosher zijn. Ja, en dan is ineens dat staats van beleg verhaal is heel anders. En dat blijkt dan ook wel. Maar ja, we zien nu dat zijn eigen partijgenoten hem toch niet willen afzetten. De oppositie wil dat wel. Hij komt er mogelijk mee weg. En ja, ik weet niet of dat dan zo slim is. Dan moet je weten dat de presidenten van Zuid-Korea, ja, al zijn voorgangers, zijn allemaal opgepakt voor corruptie. Dus het is geen verbreking van een traditie. Hij valt daar precies in. Al die presidenten die doen wat niet mogen. Harm, hoe heb jij dat vanuit de Filipijnen kunnen volgen? Nou ja, ik moet zeggen, ik heb weinig kunnen volgen, want hier is de stroom al een week ongeveer uitgevallen. Normaal gesproken is het om de dag, maar nu is het al een week lang. Dus ik heb bij tijd en wijle heb ik af en toe stroom, heb ik af en toe internet, heb ik af en toe ook te eten. En kan ik af en toe ook het toilet doortrekken of douchen. Dus het is hier een beetje behelpen. Ik ben even met andere dingen aan het focussen. Maar je ziet eigenlijk gewoon dat er toch heel wat landen zijn, inderdaad, gewoon met problemen met de politiek. Hier op de Filipijnen bijvoorbeeld is nu de president de zoon van de oud-dictator Marcos. Nou, dan kun je ook gewoon afvragen van of die nou uit zichzelf zo populair is geworden, of dat er misschien dan inderdaad toch wel krachten zijn. En dat zie je natuurlijk wel vaak gebeuren. Hè? Power corrupts, en absolute power corrupts, absolutely. Mensen met heel veel macht, ja, dat stijgt dan soms even naar de bol. Maar die bouwen natuurlijk ook wel een heel netwerk op van allerlei mensen die elkaar de hand boven het hoofd houden, die natuurlijk graag willen dat de status quo gelijk blijft. Dus ja, het is heel erg lastig, denk ik, om als je gewoon als gewone burger daadwerkelijk gewoon een verschil te maken en een verschuiving van de macht. Want ja, macht genereert geld en geld genereert macht. Dus ja, dat soort grote machtsconcentraties zie je natuurlijk in heel veel landen. Het ziet je ook op de Filipijnen. Dat ja, het hele systeem en ook de mensen hebben ja, nou, nog steeds wel gewoon last van, merk je gewoon. Het is gewoon eerst de Spaanse overheersing en dan een dictator. En dat ja, werpt zijn schaduw vooruit als je kijkt ook naar het ondernemerschap hier op de Filipijnen. Het is de manier hoe ze hier zeg maar bedrijven runnen. Ja, en ik vind het niet gek als je dat op dat moment gewoon inderdaad ja, in heel veel andere landen ook weer terugziet. Ja, helaas. Ja, Zuid-Korea had ik het niet van verwacht. Dat was dus echt even schrikken. Van, ja, wat gaat er gebeuren? Gelukkig was het met 6 uur over, maar ja, was het hem wel gelukt, dan was dat toch een heel vervelende zaak geworden. Want Zuid-Korea is wel belangrijk als economie. Het is gewoon een enorm powerhouse industrieel gezien. Hey, het volgende punt. Afgelopen nacht is Bitcoin boven de $100.000 gekomen. En ik heb op 40%, of nee, ik heb 40% van mijn portefeuille verkocht nu, mijn crypto-portefeuille. Puur omdat ik altijd, en dat heb ik laatst ook al een keer aangegeven, bij 100% winst neem ik eigenlijk de helft van het geld terug. Nou was het al iets meer dan 100% winst die ik had op mijn portefeuille. Dus ik heb 40% heb ik nu teruggenomen. Ik laat het nu ietsje harder lopen. Want ja, ik heb mijn eigen geld terug. Dat eigen geld was al voor mij geen eigen geld meer, want het was al mijn winst waar ik mee verder aan het beleggen was. Dat heb ik nu, of speculeren, laat even duidelijk zijn. Ik vind crypto geen beleggen, ik vind het speculeren. Maar goed, ik heb dus nu ja, wederom geld teruggehaald. De rest laat ik lekker lopen. Ik vind het helemaal prima. Maar ja, ik wil dat zometeen nog wel even uitleggen waarom ik dat dan zo doe en wat mijn insteek daarin is. Ga ik morgen ook in de Beursbox nieuwsbrief over schrijven, dus dat hoor je dan ook. Maar hoe sta jij erin met Bitcoin, Harm?
Nou ja, ik heb ook een mooie analyse gemaakt over hoe het prijsverloop is na iedere Bitcoin-halving. En we weten natuurlijk, hè, resultaten uit het verleden bieden geen garantie voor de toekomst, maar soms wel een indicatie. En op basis daarvan kun je verwachten, het is overigens geen voorspellingen, ik sta niet op de kermis, ik heb nog geen glazen bol, maar zou het mij niet verbazen als de koers van Bitcoin richting de 500.000 gaat? En het heeft natuurlijk alles te maken terug met het feit dat geldpers wereldwijd in de hoogste versnelling staat. Hè. We zien natuurlijk de euro, er wordt ontzettend veel geld bijgedrukt, wel vaker gezegd. Hè. Je kunt gaan kijken naar een gouden tientje, die in 1933 voor het laatst werd geslagen voor 10 gulden, oftewel 4,5 euro. Nu 550 euro. Niet omdat een gouden tientje nu zoveel meer waard is, maar meer omdat het uitdrukt in funny money, in euro's, in dollars, in yens, in ponden. Want alle centrale banken doen hetzelfde spelletje. En dan kun je dus uitrekenen dat de gemiddelde stijging, als je van 4,5 euro naar 550 euro gaat in 91 jaar, dat je gemiddeld rendement of een gemiddelde inflatie hebt van 5,2%. En daarom verwacht ik dus ook dat Bitcoin, want Bitcoin kan niet worden bijgemaakt. Hè? Daar zit een cap op. En dat is dus op die manier echt daadwerkelijk schaars, net als goud. Hè? Dus daarom ook de reden dat goud in prijs stijgt, niet in waarde. Want je kunt nog steeds met goud hetzelfde kopen als 100 jaar geleden. Je kan daar huizen verkopen, pakken van kopen. En dat is denk ik ook de reden, denk ik, dat steeds meer mensen nu in Bitcoin gaan investeren. Omdat ja, domweg het vertrouwen in iets wat continu wordt bijgemaakt, zoals euro's en dollars, dat langzaam maar zeker weggaat. Je ziet ook wel, ieder fiat geldstelsel heeft over het algemeen een maximale looptijd van zo'n 80 jaar. Nou, we weten dat, was geloof ik in 1897 op Jekyll Island. Toen is eigenlijk ook de Fed opgericht. En eigenlijk is dus ook de Amerikaanse dollar is dus eigenlijk al over zijn houdbaarheidsdatum heen. Dus dat zou mij dus ook niet verbazen als er dus een nieuw geldsysteem weer komt. We hebben het heel vroeger gezien, duizenden jaar geleden in China met papiergeld. En ieder fiat geldstelsel, ook daar geldt natuurlijk het feit, als je misbruik kunt maken, dan wordt daar misbruik van gemaakt. Nou, de overheden zijn denk ik ja, de meest betrouwbare partij. Hè? Als je ervan uitgaat dat er misbruik van wordt gemaakt, dan doen ze dat ook. Dus daarom verwacht ik eigenlijk dat steeds meer mensen natuurlijk toch wel gewoon kiezen voor goud en voor bitcoin. Ja. Ja, ik wilde er even op terugkomen. Want ik heb winst genomen op mijn crypto portefeuille. Mijn insteek is dat ik een viertal pijlers heb waarop mijn vermogen rust. De eerste is de edelmetalen, goud onder andere. Tweede is vastgoed. De derde is aandelen. En dan is altijd van ja, wat is dan je laatste? Dat is altijd een hele mooie, want welk heb ik nu al gehad? En Ja. dat zijn rentes. Hè, dus de leningen en dergelijke. Nou is het zo dat die crypto, die kan je of onder aandelen zetten, of onder edelmetalen. Ik heb ze zelf onder aandelen. Ik zie zie ik als een speculatie. Ik heb nog niet het vertrouwen dat daar een volgende munt uitkomt. En ja, nou goed, daar kunnen we een hele discussie over voeren. Maar ik zie het dus zelf als gewoon een speculatie, zoals een aandeel in feite ook een speculatie is. Waarbij je natuurlijk kan zeggen, ja, hoe speculatief is het? Oké, maar je bent wel aan het hopen dat het meer waard wordt. Terwijl edelmetalen, daar ben ik niet aan het hopen of meer waard wordt. Daar is het, wat je al zei, een inflatiebescherming. Dus het blijft evenveel waard. Nou wil ik dus op mijn aandelen en crypto wil ik de winsten nemen. Want zou er een crisis uitbreken, dan gaan aandelen enorm in waarde omlaag. Terwijl aandelen nu enorm in waarde gestegen zijn in mijn portefeuille. Dus mijn pijlers zijn ongelijk. En mijn crypto en aandelenpijler is te groot geworden. Dus die moet ik nu kleiner maken, nu het goed is gegaan met die kant. En dan moet dan wat meer in edelmetalen. Want hoewel goud omhoog is dat veel minder gestegen als dat mijn vastgoed, mijn leningen en mijn aandelen zijn gestegen. Dus nu gaat die cash dan in de edelmetalen. Want dat zie ik als een soort van cash. En zo ben ik dat aan het nivelleren. Zou nou de crisis uitbreken, ja, dan gaan aandelen gigantisch omlaag. En dan gaan vastgoedbezittingen gaan in waarde omlaag. Is dat laatste erg? Ik vind van niet.
Want in die crisis ga ik dan verschuiven naar vastgoed. Dan koop ik weer vastgoed van mijn edelmetalen. Dus zo moet je die pijlers een beetje op dezelfde hoogte houden, overal 25% in. Dus dat is mijn strategie. Leek me goed om daar eens eventjes over te gaan praten. Maar ik weet niet of jij er wat verder op door wil, of zullen we naar het laatste onderwerp gaan, Harm? Nou, ik wil kort misschien eventjes laten zien. Oh, ik kan mijn scherm niet delen. Maar ik wil kort nog eventjes Oh, dat laten ga ik zien. regelen. Een moment, Ja? ga ik even regelen voor je. Dus ik wil kort even laten zien hoe Bitcoin zich heeft ontwikkeld. En je kan daar op verschillende timeframes naar kijken. En je kan er bovenop zitten. Je kan natuurlijk ervoor gaan zorgen dat je wat meer afstand neemt. Maar eventjes nu klikken op het scherm delen. Dan zien jullie ook wat. Kijk, dan zien we in ieder geval dat de Bitcoin al een aantal ritjes heeft gemaakt. En hier ging die bijvoorbeeld, ik zoom taakbalk eventjes naar weg. Hier zien we bijvoorbeeld een stijging naar een koopsignaal. We zijn er hier uitgegaan met zo'n 4000%. Nou, als we Denk hier even in je microfoon naar. ja, hier zien we een stijging van slechts 200%, maar nog steeds gewoon leuk. Hier zien we een stijging van nou, in ieder geval een paar 100%. En recent hebben we dus ook weer een koopsignaal gehad. Dat was dus hier in december 2022. En inmiddels staan we ook alweer 400% hoger. Nou, dat heeft natuurlijk alles te maken met die Bitcoin halving. Dat betekent dat de Bitcoin miners nog maar de helft krijgen van de opbrengst van het mijnen van Bitcoin. En dat betekent het aantal Bitcoins wat erbij komt, neemt dus af. Dus je ziet op een gegeven moment dat het steeds verder afvlakken. En ja, hoe minder bitcoins er worden bijgemaakt en hoe meer vraag er naar komt, dat zorgt natuurlijk automatisch voor een verdere stijging. En, nou, we zien dus nu in ieder geval een stijging boven de $100.000. Ik verwacht zelf in ieder geval dat, ook omdat er steeds meer ETF's en dergelijke bijkomen, er zijn steeds meer grote professionele partijen die ook in Bitcoin gaan beleggen. Dus ik wil niet voorspellen, maar nogmaals, het zou mij niet verbazen als inderdaad de prijs van Bitcoin verder omhoog gaat. En wat ik vooral doe, en dat doe ik wat dan anders dan jij natuurlijk, hè, ik kijk gewoon naar de trend en ik blijf net zo lang zitten tot ik op een gegeven moment weer een signaal krijg dat de trend voorbij is. Want ja, we weten één ding zeker, de trend is your friend, maar wat we ook altijd weten, until the bend at the end. Dus er komt altijd een einde aan de trend. Op een gegeven moment komt er gewoon een knik. En om je emoties op dat moment dan volledig buiten beeld te houden, moet je dus zorgen dat je dus gebruik maakt van een trendvolgend systeem. Wat objectieve koop- en verkoopsignalen geeft. Nou, je kunt dus ook iets korter op de bal spelen. Dan kun je bijvoorbeeld naar de weekgrafiek kijken. Dan zie je ook dat je hele mooie ritjes maakt. Op dit moment zijn eigenlijk ook alweer na het koopsignaal op de 68.000 staan we dus nu zo rond de 100.000. Dus ook alweer een hele mooie winst. Nou, dat is inderdaad zo. Ja, het is niet dat ik eruit ben, hè, want ik heb nog steeds 60% van die portefeuille die ik gisteren had. Maar ik pak inderdaad wel af en toe die winst om dus die pijlers een beetje weer op gelijke hoogte te krijgen. Ik wou eigenlijk naar het derde onderwerp, dat is Rare Earth. En de reden dat ik dat wil bespreken, dat heb ik vandaag ook in de Beursbox nieuwsbrief aangegeven. China heeft de uitvoer van 3 Rare Earth metalen stopgezet. En één van die 3 metalen is China 98% van de wereldmarkt heeft die in handen. Dus dat betekent nogal wat. Want het is onder andere wordt het gebruikt voor semiconductoren, maar ook voor wapens. Dus ja, het is belangrijk dat de verschillende landen, zoals Amerika, maar ook Europa, dat die wel de beschikking krijgen over die rare earth metalen. En het is niet zo dat China de enige is die dat kan produceren, maar China heeft in de laatste 40 jaar het op een zodanige wijze geproduceerd dat ze veruit de goedkoopste waren. En ze hebben dus alle concurrenten, of bijna alle concurrenten, uit de markt geblazen. Ja, en dan nu zit je met het feit van, hé, ze gaan het nu stoppen met uitvoeren. Dan moeten er dus westerse mijnbedrijven gaan komen die met subsidie, blijkbaar, een mijn moeten gaan openen om het alsnog voor elkaar te gaan krijgen. Nou, een van de weinige mijnen in het westen, in Australië, die open is gebleven, is Linas. En ik ben heel benieuwd hoe dat er in de Trading Navigator uitziet, Harm. Ja, ik zal weer eventjes mijn scherm delen. En dan ga ik weer eventjes switchen naar het andere scherm wat ik hierop heb staan. En dan zien we inderdaad gewoon bij Linas
We hebben in het verleden in ieder geval een hele mooie rit gemaakt. We kregen hier een koopsignaal. We zijn hier uitgegaan met zo'n 300% winst. Nou, de koers ging van de 11 helemaal terug naar de 5, dus is gehalveerd. Je ziet hier gewoon heel veel rood, dus dat hebben we gelukkig niet hoeven mee te maken. Maar recent zien we inderdaad een omslag. Hè? Dus hier zie je duidelijk die trend, die paarse lijn weer ombuigen. En ja, langzaam maar zeker gaan we weer omhoog. Je ziet nu hier een patroon van hogere toppen en hogere bodems. Nou, dat geeft op die manier ook al aan. Er komen steeds eerder kopers in de markt. En steeds later besluiten mensen om te verkopen. En ja, het zou mij daarom dus ook niet verbazen, als ik kijk naar zo'n trendvolgend systeem, dat ja, dit een heel interessant moment is voor investeerders om eens te kijken naar dit aandeel. Enerzijds natuurlijk gewoon vanwege het fundamentele verhaal. Hè? Dus als er gewoon een tekort is aan dit soort materialen, ja, dan gaat de koers gewoon omhoog. Overigens, hè, achteraf dat je denkt van waarom heeft de wereld gewoon dit laten gebeuren? Hè? Dat China waarschijnlijk ook gewoon met subsidies in staat is geweest om heel goedkoop te produceren. Dat alle concurrenten omgevallen zijn omdat de prijs is gedrukt. En vervolgens zijn ze monopolist en hebben ze dus volledig het touwtje in handen. Maar goed, overheden maken vaak wel meer van slimme keuzes. Zoals hier op de Filipijnen bijvoorbeeld hadden ze de elektriciteit, het verdeelstation onder water gebouwd. Dus ze zijn nu al een week met allerlei diepzeeduikers bezig om het te repareren. Dat je ook achteraf denkt van, nou, misschien was dat niet de allerslimste oplossing om een elektriciteitsverdeelstation op de zeebodem te gaan zetten. Maar goed, dit is natuurlijk ook weer een voorbeeld waarbij je ja, kunt zeggen, het is dom. Je kunt ook van zeggen, we gaan lekker van profiteren. Want als we weten dat die metalen nodig zijn en dat er dit soort bedrijven bezig is met dit soort metalen, kun je daar natuurlijk gewoon heel mooi van profiteren. En volg dat met de trend. De grote professionele beleggers, die zijn blijkbaar, die hebben het gezien, die spelen hierop in, die zijn aan het kopen. En ondanks dat er af en toe natuurlijk wel gewoon even een dipje zit, hè, zoals hier bijvoorbeeld, ja, zie je wel dat de trend, hè, hier een bodem, een hogere bodem, en hier lijkt opnieuw een bodem gevormd te worden, hè, met een mooie omkeer, een reversal bar, die erop zou kunnen duiden dat dit inderdaad een heel interessant moment is om eens iets met het aandeel te gaan doen. Ja, ik heb deze Over, aandelen, even voor wat betreft de disclaimer. En ik ben blij met die mededeling van China, want inderdaad, die daling die we zien hè, de afgelopen dagen, daar zat ik zo van, oh shit, ik ben erin gestapt en nou ben ik de Sjaak. Maar ja, toen kwam China, dus ik zal een cashkaart naar Xi toe sturen met een bedankje. Want hij redt me hier van een mogelijk verliespositie. Maar ik zit er dus al in. En ja, het fundamentele verhaal. Hè. En achteraf ja, zeg je van waarom heeft de wereld dat laten gebeuren? Ja, dat is omdat niet de wereld die keuze heeft gemaakt, maar de ondernemers hebben dat gedaan. En die ondernemers hebben gewoon gezegd, ik koop gewoon het goedkoopste in. Want anders wordt mijn product niet verkocht. En China is het goedkoopste. Dus ik ga naar China. Zal mijn worst wezen dat we ons strategisch klem zetten. Dat is mijn pakje aan niet. Ik ben een CEO en ik moet dit jaar een winst maken. En wat er over 5 of 10 jaar gebeurt, ja, dat is voor de volgende generatie. Zo werkt dat helaas. En dat hebben we allemaal laten gebeuren. En nu zie je dus, nu die globalisering over is en de relatie tussen de verschillende kampen veel slechter wordt, ja, dat het helemaal geen goed idee is geweest. Het is wel jammer, want de globalisering kunnen we helemaal commentaar op hebben, maar het maakte wel alles heel erg goedkoop. Dus de welvaart ging omhoog. We hadden maximale profijt van waar je het goedkoopst kon produceren, daar gingen we het ook halen. En ja, dat heeft zijn voordelen. Als we nu weer kampen hebben, hè, het kamp China en het kamp Verenigde Staten en waar zit dan Europa, dan wordt het helemaal duurder, want ieder kamp moet dan van alles zelf gaan produceren. En ja, wij hebben het allemaal aan China gegeven, dus we zullen veel meer moeten gaan doen om het zelf te gaan produceren. Ook producten hè, die je ervan maakt. En dat maakt het niet efficiënter. Dus er zijn wel wat nadelen aan het einde van de globalisering. Maar de trend is duidelijk. Dat einde van die globalisering, dat is er. En ik denk dat dat gewoon een feit is. Hoe vervelend dat ook is. En aan de andere kant schoont dat ook wel weer een keertje. Want die globalisering had ook weer zijn fouten. En doordat het einde daar nu is van die globalisering, kunnen we die weeffouten er ook weer uithalen. Die worden er gewoon uitgehaald omdat het verandert. Dus ieder nadeel zijn voordeel.
Harm, ik wil jou hartelijk bedanken voor jouw aanwezigheid. Ik zie dat je in een of ander donker hol zit op de Filipijnen zonder Ja, stroom. Maar ik ben toch blij dat je eventjes aanwezig was. ja, daarom, ik heb het zweet op me voorgestaan. Overigens nog eventjes eraan toevoegen. Het is wel gewoon natuurlijk gewoon een klassiek voorbeeld van marktwerking. Waarbij op een gegeven moment een eenpartij een monopolist wordt. Waardoor die de prijzen dicteert. Die worden duurder. En op dat moment wordt het weer interessanter voor andere partijen om ook weer te gaan produceren. Er komen weer nieuwe aanbieders bij. En op dat moment krijg je ook meer efficiëntie. Want de ene is misschien wat innovatiever. Gaat op dat moment gewoon weer andere technieken, weer andere productiemethoden hanteren. Waardoor uiteindelijk de hele wereld daar toch weer baat bij heeft. Dus uiteindelijk een monopolie is per definitie niet echt de beste oplossing. Gewoon ja, volwaardige concurrentie. Dat zorgt eigenlijk voor innovatie, zorgt voor druk, dat ze het beter moeten doen, dat ze de prijzen laag houden, dat ze efficiënt produceren. En daar zijn we natuurlijk uiteindelijk allemaal bij gebaat. Ja, het vervelende van kapitalisme is dat we eigenlijk iedere keer richting die monopolist gaan. Hè? Want de sterkste wint uiteindelijk. En dan moeten we dan toch weer op een of andere manier dat dan beëindigen om weer een nieuwe concurrentie te gaan krijgen. En dat is die golf die we nu zien. Die globalisering die heeft ervoor gezorgd dat enkele gigantische partijen zijn ontstaan. Nu gaan we weer naar kampen, dan krijgen we weer kleinere. En straks gaat het weer beter met de relatie. En ach, zo blijven we bezig. Hey Harm, hartstikke bedankt. En ik spreek jou volgende week weer. Dat gaan we zeker doen. Volgende week vanaf Bali, dan zit ik weer een beetje in de bewoonde wereld. Dus dan in ieder geval hopelijk weer met stroom, internet, water, eten. En kan ik me in ieder geval ook een keer in wassen. Dus dat is ook wel Nou, een keer fijn. ja, nou, dat hoefde ik niet te weten. Iedereen heel erg bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Houdoe. Houdoe.